Hi, so vandaag wil ik fresh een video maken over de Schwangaschaft wiedergevonden. So vandaag zijn ik al op weg en so vanaf te zijn vangt on $1. So comparing that get het worstel $1 en $1. So ja, en klaar maakt dan het ook. Dit unja ham wat ik de unja ha, dat weer een beetje los en wanneer ik best dan normaal wordt bruin, so en nu is het al fan doe een beetje eng. Daar hebben we het niet onthouden. Maar ik wil niet, goed wezen doen. Maar ook met alle accurate wezen, dat met alle genau wezen en ongoed te wezen. En maar ja, so. En ik doe het daar heel onhul, nou weet ik niet dat er nog zo makkelijk speer, gozie speer. Ik weet dat het voor sommige vrouwen die zijn en dat is toch makkelijk. En maar ik voor mij nog zo weet, als mij dat nog bij jeder baby allemaal makkelijk was. Dat is een beksen en raak wat er zo zijn voor Schwangerschaft en Warrantied. Wat vrouwen zich veel entscheiden, wat dat biedt gaan, wat de aan bekraken deed, wat dat in zo'n hek houdt. Ik leg dit niet. Ik leg dat zoveel dollar wat we een beetje rond hebben, hoe dat bij de hoofd een beetje vielleicht een beetje vaster is, maar niet zoveel hoog, dat mir dat verbouwderen deed, dat er nog leeg zijn. En wanneer ik dan word mir dat er nog. En dus ook even bij dit. Dit is dan dat zal dollar een heg zijn, maar ik had het, dus wat dat zal zijn weer veel dollar een heg. Maar ik dan mir dan dus rof flitten, zodat dat mir dat niet zo makkelijk is, dat het kan voor mir dat niet makkelijk is. En nadat de haften leven makkelijk meer aansteed. En steht in zijn boek makkelijk meer. En voor mij hadden we een ander probleem met van mij, dat is in gewisse area ontschiet dan. Als dat niet zo'n kleding wat ik wel onhand währenddessen. So, ja. En wat je nu weten wil, een baby deze week, hoe groot het is, wat het gewassen heeft en al dat. Dus gezien kan baby is deze week zo groot als even een grote eetbeer. Wat we een hoofd zal. 5 week weer dat tussen een viertel en een hoofd. So deze week, nou als dat vanaf een hoofd zal groot. En op deze week komt er al een weg bij. Dat is punt 25. Niet moet ons een ons. Dat is een viertel ons schwaar. En ik kreeg hier nog een klaarder beeld. Ja. Dit is een baby al loten dat. Kijk maar hoeveel dollar dat al een baby laat. En waar de oetjes zijn, dat je zegt, de bandjes. 5 weken zit je weer de knoeien en albeo's en dat wassen. En die zijn al dollar te zijn, dat is vanaf. En dit is wat het van 6 weken weer. So, tussen 6 weken en 11 weken, dat zijn je 5 weken onderscheid van wassen. Wat van onderscheid is dat niet? En ook dit is zo groot als de mama er lief nu al is. Dat is sure al een beetje raar als dat van 6 weken weer. Dus dat beeld van een baby van 6 weken, dat weer het lief moet zo groot. En het beeld van 11 weken, dat is de mama er lief al zo groot. En dat sure is een enorme onderscheid ook voor mij. En nou, wat de baby was en dat. De baby, dus dat zegt, can you hear me now? Of de baby kon nog niet horen. Opa, de oren, die zijn al dichterbij dat doen waar die waren blijven. Die doen zich een beetje vertragen. Die zijn nu al daar doen waar die waren zijn. En de baby, wat weer het van 9 week, 8 of 9 week, dan dat je de baby, dus 100 verstand zelfs de minuut wassen. En baby sure heeft een kop gewassen, so de kop, die is even half zo lang als dat, de kop is de half van hoe lang de baby is. De kop is krak zo lang als het eeuwige eng van het jaar even. En
Deze week ook, er wird nog even een beetje een huid waschen, de vingers en ook de tuin. En dat jet was, en die dan al omvang vingerneel en tuinneel te krijgen. So, dat is interessant. De laten de kleine baby's vingerneel, wie allemaal een baby gehad heeft, die waren weten dat die kan zeer schwab zijn. Zijn dat kleine vingerneeltjes? En de laten die aanpakken er irgendwas. En dat kan zeer schwab zijn. So, ik had me al over dem, ik voelde me bij ons al ernaar zo fijn. En dan like, had ik me al te schwingen gevraagd. En ik had me al, like, dus 5 deel al zo fijn gevoeld. Dan heb ik haast, ik nam die heen, dan moet er 3 deel. 3 deel weer. Nog zo kalt getreden. Ik heb me zo dan voelen dat. En ja, dus ik dat is even weer nu zijn. Nu war het niet zo kalt. Ik heb ook nog een basje gewassen, hier en daar. Laatst wens ik keiner Fleischbrot und ich ging so schmal natürlich meine Schwiegermama fragt, hey, wasch mir das bitte geschnitten. Bloß ich das so gerade bitte, als ich das fertig bruden kann. Und so da auch wirklich. Aber wenn ich mich angerät unterscheiden, dann kann ich dann auch mehr essen. Evens heute den Tag bei so kalt geht, aber bloß dort keiner Fleisch unterscheiden, das Backfleisch. Oh, das will nicht ganz so reich. So, als ich das Stück Kaffee haft mit so einem Glibber hier dran. Das ist lange nicht so ein feines Fleisch, das war, als ich das Salz abwaschen und Salz schlachten. Oh, bueno. Und nicht gut, das kann down, das Salz, nicht das alles haft und das down. Und dann, das ja dann Fleisch essen in seiner Korn und so aus einer Haf. Und dann schafft dann ist das am Stuhl. Und ja, ich wenigstens, gute Ding für sie, das war nicht für mich so. Das ist ein feine Ding. En evens, ik ben begonnen aan mij. Ik sloep lenja. Ik had definitely dat brukt mij uit om de energie uit te krijgen dat ik van die ook moet afstand, moet deze video ook. Ik had het nu een paar deel gewild. Zijn nu een paar deel even afweg. So, en dat brukt een beetje, like, een beetje aan als ik zelf zeg, hey. Van die moet je dat doen. En ik had ook wel zo, bij mij dat gouden ding, die kan je sloep minstens dan een beetje langer. Want ik dan niet opzie, je weet niet, die kan je weer dan een beetje langer sloep. En ik weet zo, om hier moet ik wat beetje wat sloepen dat. En laatst eenmaal weer beetje wat nee, wat ik zo opstoen dat zo. En eindelijk weet ik met trouble had, ik had wat met teen trouble. En nu hoor ik somehow hoor ik irgendwo aardig gesloten. Wenn dat dan een beetje makkelijker kan zijn. En ik heb me de teen al gefixt. Ik was thuis met zelfs een kit besteld om me te fixen. Wenn we met 2 brengen. Wat is ik dan aan 5 video's hier. Maar dan weer heb ik me niet gefixt. En dat deed me niet troubelen. Aber wat ik maak deed, wenn ik immer een beetje interessant sloten deed. Dan die me de teen niet zo amakkelijk weer, ja. Nu heb ik me dat genak met zo abgeoeierd, abgetrubbeld en moest ik schon een traag maken voor. En dat, wenn einer kan über dem Tiri Smars, ik kan bloß maar een sloepen voor de stootje, waar ik schon een traag maken was weer. En wenn mijn genak, dat me dan zo zei, en dan dat het een kop, met zo'n kop, na, dus van in de kop weidheid, interessant weidheid. En nou, dat kwam Olaf van genak. Bij mij, ik ben niet een mens wat leicht kop wat je trouble heeft. En wanneer ik kop wat je trouble heb, dat is gewoonlijk bij mij genak als met het genak kan ik als irgendwo met haar wat met het haar opgeoord, opgemast, te niet gemerkt of wat maar. En or wat ik ha za zaken eten. So when de hele day was zo coca drinken, dat chocolates eten or whatever, wanneer het top komt dus voor zo staat. En de dag nu de hele day, dat ik dan niks zaken doe, of zo weinig, dan wil ik zo kop wat je gaan. En ik stel me voor dat met mensen wat goed drinken doen. Ik kan nog zijn never bezoeken geweest. En plannen niet te bezoeken te worden, evers. En aber ik stel me voor dat met de mensen zich dan verhalen doen. En we dan hebben een grassig grote kop wat je. En dan houdt mijn pijl besser uit.
En dan ga je een coca drinken, dat, uitdrinken, dat. Dan ja, met de tijd dan stelt zich das dann an, aber ja, für mich, wenn ich das habe, definitiv gemacht, dass ich posten mit ab, wie viel hier und da will ich mal Chocolate eten oder Coca trinken, wenn ich irgendwo essen, in allem das gerne will, dann das dann das auch. Und aber dann prüfen dann wieder abzuposten, der nächste Deal, eten das nicht doch mal aus einem Tag in einen zu tun. Weil dann warnt der Körper sich daran, hey, du musst mit all das Zucker angehen, du musst all das Insulin merken, da das Zucker aufbringen wird im Blut. Und dann im Hostig, dann darfst du mal so viel Zucker essen. Und der Körper sich irgendwann sagt, hey, wir produzieren Insulin, hey. Und dann muss einer basically noch einmal Zucker haben, um das Insulin, bitte alle, was sie geht oder whatever. Aber dann hat mich verdammt mir Kopf wieder. Und ich sage nicht, Menschen, die gleich Kopf wieder haben, so ich definitiv auch posten, ich dort nicht drauf. Mein Mann, der hat so leicht, so viel am Kopf wieder. Dort, no thank you. Mijn janker zijn echt dat. Die wenigstens die hoort het werken eng nog waren zo Kopf wieder. En dat zag ik niet schön gut verdient. Wenigstens dat gouden ding voor op je zin en hij durft een halve dag schaffen. En dan kan hij zich thuis doelen. En die heeft dan nog maar zoveel Kopf wieder dat die kalt meest, die float dat en zit rein bloos. En dat verdient dan niet zo leicht. En einer performt dann auch leben mit Handjet mehr. Und wenn er sieht, wo der dann nicht hält, machen dann Handjet, dann kann ich schon mal sagen, was der hat. Und hij is bijna niet zo'n mens wat drinken dat er wanneer hij woensdag wil bij te drinken, hij wordt vanavond op kop weer krijgen, waarin zijn körper kan gleich alcohol verdrehen. En dat heeft zo'n mensen die hebben een ding in de leven wat niet dat alcohol ruikt. Dat is alcohol is in zijn körper een beetje schaaf. En yes, mensen kunnen zich bezoeken en alle gaan, aber de körper die daar ruikt arbeiden. Dat is waarom de mensen dat alcohol of dat die nicht bis einmal besuchen bleibst, wenn du dich immer besuchen hast. Du musst gleich das dort sein, oder ich weiß nicht wirklich. Aber so, mein Mann sind körperhaft und nicht. So, er wird sehr selten noch mal sehr ein bisschen Schlucks von Bayern nehmen. Dus der wird ganz rot im Gesicht worden, so eingebrannt wird und der wird Kopfvideo kriegen und alle von der hat sie noch never besuchen können, was er never kann. Well, er zijn zo'n mensen die don't win, die don't pellen nemen en dan doen die er win. Maar ik denk als de körper, de jet win al dat en werkelijk daar, die moeten de plusje hier, die voelen dat niet. So, en dat is niet zo wat mijn man doen wil. Die gleich niet pellen nemen, die moet, maar die gleich dat niet. Wanneer zich dat kan verbieden, dan dat hij. En ik ben ook gewoon zo'n mens, wanneer ik niet durf pellen nemen, dan wil ik liever niet. En, maar ja. So, that's a bit like this, wat alle deze week weer. En die gaan terugmaken voor. En dat is maar weer een beetje dollar maar. Kalke je tot dat dollar even zien kon. Ik weet niet wat dat is. Ik veel zin aan die kwak weer. Mir weer een boodschap zo veel weet. Aber ich habe wieder ein paar gekannte enttäuscht, du bist so dankbar für, wir mit einer Brana gekannte. Und ich habe ein ganzes Paket gegeben, da ich war hier und da, und dann habe ich bekannte, statt mit dem Müllmann, dann habe ich wieder bekannte, statt mit dem Müllmann. Das letzte kleine Basket von der Küche, muss ich so probieren, mich zu atmen. Wenn einer so kalkrig ist, dann ist aanholen en rugloon, maar zeer controleerd nu geloon, aanholen en rugloon. En dat helpt een beetje dat einer nicht ganz leicht aufkalten muss. Ich wird so sehr dicht umkalten den ganzen Tag über. Und die Küche wird so sehr voll. Menschen, die so dicht bei mir saßen, deuten, gegen einer so rein. Die kann sich auch noch ein bisschen konzentrieren, ich war auch, und dann sind wir alle fertig. Ich konnte gleich mehr, ich konnte nicht aufkalten. Aber dann wird einer gegen eine Null, so vielleicht habe ich so süß geblieben, aber Botschaft wieder in Dall wird gewesen, so dann wird einer dankbar fahren wir. Aber dort, wir sind ein paar Mal sind ja gewesen, bis ein Tisch geblieben, in ein Tag wir. Und einer da gleich will sich damit angehen, oder gleich will sich das
afproeven zijn, dan ga ik kwijt een smart krijgen. So, ja. Aber, dat is niet alle even. En, moet zijn dat we gaan de nächste pod werk gaan op tennis treten en zo weer en zo. Ik weet, dat kan ich habe mal wieder dort was notwendig werk war. Fahr dort een 10 Stunden, moet een tennis treten. Dat deed niet. En nu is het even dem also, die zijn nu 13 werk. Wanneer je 13 werk bent, dan kost die tennis treten. So, ik geloof wel. Mijn eine boren je ten, die wat ik gefixt heb, die gelijk wat ik treten doe. En dan kon ik me niet meer bodderen. Dat ik niet essen kon, ik niet bodderen. So ja, hopelijk heb je hier wat interessant in een video gevonden. Want je vrouwen hebben of whatever, ik word het voor me doen gaan. Ik had een stukje wat ik niet had WhatsApps beantwoord. En dat me zo leid, maar ik had bij mijn phone verbijzeld tot andere. En bij den charger, de charger wird 2 gewoon. Nu moest ik me eens fraschen hebben. En dat heb ik niet gedaan. Ik heb mijn phone. Meine Kinder die gleich nach mal irgendwo dann haben und ich weet nicht gewarnt für uns haben. Und nu hat, ich weet nicht von meine Kinder, aber ich weet dat onze jüngste, Evelyn, ist ein bisschen ein Jahr. Und ich weet dat zij 30 nach mal meine Schlaren abpassen da. Dann ist der wacht mit meinen Schlaren. Und dann kann ich Schlaren sehen. Und das und ja, die 30 gleich mit irgendwo dran an. Und da konnte ich nicht ein sein. Da kann ich gleich gut sagen, hey, wo hast du das gefunden gelassen? Kannst du mir wissen, wo das geblieben ist? Hey, hol mir das und bring mir das. Die weet nog niet meer wat dat is. Maar ik kan het gewoon zien. So, ja. Dat is waarom ik ook niet WhatsApps beantwoord had. So. Aber nu heb ik dat waren. En nu heb ik met een charger gekauft. Ik had het in een sicheren plaats. Die waren vielleicht nicht ganz nicht auf Fuß und geantwortet worden. Aber ich war verzekerd. Maar eenmaal daar wenigstens doen we te kijken. Dat ik WhatsApps beantwoorden wil. Want je dan antwoorden krijg of whatever. En dat ik dat kon doen. So, ja. Anyway, ik hoop dat je wat je houdt. En je hebt wat nuttig gevonden in deze video van jou. En dan zien we ons next mal. Bye.